Wim de Wit, prins Pielreuze. San Matteo verandert naam. Het is vandaag 5 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Nu de feestdagen weer achter ons liggen, maken de kerstversieringen weer snel plaats voor het rood, geel en groen. Over 6 weken is het al carnaval. Hoogste tijd voor de Pielreuzen in IJsselstein om hun prins bekend te maken. Het was afgelopen zaterdag druk in de Smelenhof in IJsselstein. Het uitkomen van de nieuwe prins staat op het programma. Het laatste optreden van prins Robin Pauwels en prinses Inge, die zeker terug kunnen kijken op een mooi jaar. Ja, we hebben echt ontzettend genoten van 2014, van het hele seizoen moet ik zeggen. Het was, de optocht was heel mooi, we hadden een schitterende wagen. We hebben de Pielers Cup in de Venroy metgenomen. De derde keer trouwens, dat mogen we hem halen. Dus wagenbouwers waren super gedaan jongens. Ja, het is gewoon mooi om dat mogen mee te maken hier. Hoe was dat vooral? Ja, ook heel mooi. Ik wist natuurlijk nog niet hoe of wat, maar het was echt een hele mooie ervaring. Ja, dat je het samen doet. Ja. Voordat echter IJsselstein mocht kennismaken met een nieuwe prins, werd eerst het nieuwe boerenbruidspaar voorgesteld. In een heuse aflevering van Dit Was Het Nieuws werd bekendgemaakt dat Peter Potten en Fiona Lane zich tijdens de carnaval in de onecht gaan verbinden. En dan is het tijd voor het grote moment. De Pielreuzen gaan op zoek naar een nieuwe prins. De voorzitter en de vorst gaan tijdens een spelshow op zoek naar een nieuwe prins en vinden deze in prins Wim II de Wit en prinses Ria. Ik ben Wim de Wit, geboren en getogen in IJsselstein. 4 oktober 1958, getrouwd met Ria, al 33 jaar, ik ken ze al 37 jaar, daar ben ik heel blij mee. We hebben 3 dochters, ik ben trots op mijn gezin en ik vind het prachtig, prachtig dat we prins en prinses mogen zien in het Pielreuzenrijk dit jaar. En lang even om te denken om prins te worden? Nee, we zijn meteen, dat doen we. Nee, was meteen, we zijn meteen, we doen het. Ja. Ja. Hoe was de dag van vandaag? De hele dag spanning, gezonde spanning. Mijn openingsspeech had ik een beetje overdag, dan ging dat gewoon niet goed. En nu ging het wel goed. Als de ontlading, dan gaat het wel heel goed. Dus het was een gezonde spanning en vanavond was gewoon fantastisch. Dat is niet te beschrijven wat er gebeurt als het goed komt. De reacties van de mensen allemaal is gewoon geweldig. Met deze bekendmaking kan IJsselstein zich gaan opmaken voor de komende carnaval. En als dat aan prins Wim ligt, gaat dat zeker lukken. Zie de jong of al een beetje belegen. Het maakt hier niks uit, want met deze vastelovend, dan gaat de Pielreus het beleven. De werkgroep San Matteo uit Venray heet sinds 1 januari 2015 werkgroep Ayuda Maya. De reden voor deze omvorming is tweeledig. De doelstelling voor San Mateo Guatemala is ruimschoots bereikt en door drukke werkzaamheden van de leden van de werkgroep is er ook niet meer zoveel tijd om aan actieve sponsorwerving te doen. De afgelopen jaren heeft de stichting een school gebouwd in het arme San Mateo. Vanaf 2015 gaat de werkgroep een ander project ondersteunen. De stichting Ayuda Maya, dat Help de Maya's betekent, helpt waterleidingen aan te leggen in de meest afgelegen bergdorpjes in Guatemala. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het helder. Het gaat licht vriezen. Morgen overdag is het zonnig en droog. Bij een zwakke tot matige wind wordt het ongeveer 3 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.